De plan ben je pensioenstalling en dagbesteding voor mensen met een verstandelijke beperking. Ben je dan een tijdje aan het werk? Ik doe al een tijdje de werkzaamheden van de Hindes. En ik doe zo eerst dus de piekenboerderij nemen, maar de pieken in combinatie met zwaar, dat leek dus net een heel handig idee. En ik heb zelf heel veel met Hindes, dus het leek me wel heel leuk zoiets. En dus dit een keer, dus toen ben we hier in de Westen en toen hebben we dit oernam. En hoe is het idee van de dagbesteding erbij aan dan? Ik ga zelf ooit bij de Koop werken en daar werken ik heb een collega met een verstandelijke beperking en ik merkte dat ik het heel leuk vond om met hem te werken. En ik wist net zo goed wat voor opleiding ik moest doen, ik ben wat zoekende en toen had ik de zorgopleiding die in en toen, omdat ik dacht van ik vind het heel leuk om met hem te werken, ik denk de zorgopleiding is leuk. En ik dacht echt wel wat met de boerderij en mijn boerderleven, dus toen dacht ik om dat samen wat te combineren, dan is het zo wat kwam. Ja, nou haast doet en Iependij, wat stond er al op de planning? Nou, achter mij ben ook ponyritjes aan de gang. De springkussen is de hele tijd al wat bezig. We gaan aanstaan door de stokpaardjes race. Dus dan is het gewoon eentje in mijn stokpaardje. En dan gaan we nog weer een keer ponypimpen. Dan kun je zo'n hinder mooi opkleuren en opvleurigen. En de stoelendans komt nog. Dat is meestal heel leuk om een pakje strieën en dan als eerste op een pakje strieën. En dan van Jonne houden we muziek en de badiepen.